Okay. Zo, goedenavond allemaal. Bij die New Life Church, dat geïnspireerd door het bovennatuurlijk woord van de Heere God. Ik had zo even een hele kleine inleiding. Dat is eigenlijk niet mijn preek, maar ik wil het wel vandaag een beetje gaan vernoemen. Er zijn soms mensen die laten zich knechten door het woord angst. Je herkent dat wel in je leven, dat je misschien angstig bent. Ja, angst, ja, ik herken het ook bij mezelf. We zijn allemaal, hebben wel eens een keer een moment in ons leven dat we angst hebben. Maar de Bijbel, die zegt er iets anders over. De volmaakte liefde drijft de vrees uit. Dus je kan reageren vanuit angst. En angst heeft vaak te maken met het woord straf. Herken je dat ook bij je leven? Als ik vroeger iets gedaan had wat niet mocht, dan zei mijn moeder wel eens tegen mij van, weet je wat, je hebt zulke vieze woorden uitgesproken. Ik ga je om de mond wassen met zeep. Wie heeft wel zeep in de mond gehad? Ja, heb je het al eens geproefd? Ja, ik wel. Zout. Dat is echt niet lekker hoor, zeep. Maar het reinigt wel. Ja. Toch? Zout. Ja, je gaat elke morgen ga je spul onder de douche en dan pak je ook een zeep en dan was je je ermee. Het is reinigend. Zo is ook Gods woord. Is reinigend voor jou om daar iets mee te gaan doen. En we moeten ons eigenlijk ook laten beïnvloeden door het woord van God. Want als je je laat beïnvloeden door het woord van God, dan zal je ontdekken dat angst maar een slechte raadgever is. Angst is eigenlijk maar alleen maar een impuls om te zorgen dat jij stopt met de dingen te doen. Ik ben bijvoorbeeld gestart met een nieuwe onderneming. Nou, prijs de Heer ervoor. Dus over een jaar ben ik miljonair. Halleluja. Maar de Bijbel zegt, zoek de dingen van boven. Zoek eerst het koninkrijk van God, zijn gerechtigheid, en al het andere zal je bovendien geschonken worden. Dus dan kan ik jullie allemaal pepermunten geven, Henk. Dan hoef jij niet meer mee te nemen. Dus dat scheelt allemaal weer. Nou, dan ben ik toch rijk. Dus dan moet je toch wat van je rijkdom weggeven. Ilse zegt ook altijd, van als ik rijk ben en ik ben miljonair, dan krijg je dit van mij, dan krijg je dat van mij, dan krijg je zus van mij. Heb ze dat ook wel eens tegen jou gezegd, Tikkie? Oh, nee. Ja, wel hè. En dan was ze weer heel echt. Dan had ze weer niks gehad, want dan had ze alles weer weggegeven. Maar zo is het wel in ons dagelijks leven. We moeten gewoon gaan kijken vanuit wat reageer ik. Reageer ik vanuit een angst of reageer ik vanuit het woord van God? Want Gods woord is scherper als wel tweesnijdend zwaard ook. Kijk, Noraida, de dokter zou kunnen zeggen, dit en dat moet er allemaal gaan gebeuren. En het zou je ongelooflijk angstig kunnen maken. Ziekte kun je angstig maken. Situaties kunnen je angstig maken. Maar, ik zal zeggen, laat je niet door een ziekte, laat je niet door angst overweldigen. En David had ook te maken met een enorme angst. En die angst was een Goliath. En we moeten die Goliath, moeten we zien dat we die kwijtraken in ons leven. Ja. Ik denk dat David misschien maar zo'n knaap is geweest. En die Goliath was ongeveer 2,5 meter was die. Ik kom ook wel eens iemand in de stad tegen die een kop groter is als mij. Dan ben ik ook wel eens even van, oké. Maar die David, die Goliath, die was nog 4 koppen groter als die David. Maar David liet zich niet leiden door zijn angst. En dat is ook goed, hè, om dat te erkennen. Van, we kunnen wel angst in ons leven hebben. Maar zorg ervoor dat je een wandel hebt in geloof. Want krachtig is jouw geloof in God. Want jouw geloof heeft jou behouden. En niet jouw angst toch? Angst, dat zal je niet behouden. Angst, dat zal je alleen maar brengen naar de afgrond. Maar prijs koning Jezus, dat we ons niet laten knechten door angst. En dat we het anders gaan doen. Amen. God die wil dat je op hem vertrouwt. Dat is nummer 1. Vertrouw op de Heer
met gans je hart en steun op je eigen inzicht niet. Dus dat houdt in, geef al je sores, geef dat maar aan God. Alles. Waar je ook doorheen gaat, wat je ook meemaakt, vertel het aan de Heer en leg het aan Hem voor. He, en vertel dat je best bang bent voor de toekomst. He, en dat je het misschien niet ziet zitten. Maar geef het dan aan de Heer en laat het daar. Toch? Wat doe je met kauwgom als het uitgekoud is? Wat doe je ermee? Hou je het hele altijd in je mond? Nee. Dan spuug je het op een gegeven moment uit. Waarom? Er zit geen smaak meer aan. Ja, maar je kan wel blijven kauwen. Dat ook, ja. Dat wil wel, toch? Het wordt heel erg taai. Hè? Het wordt heel erg taai. Het wordt taai. Nou, zo staat ik ook met onze problemen. Als we onze problemen te lang vasthouden, dan kun je er gewoon niks meer mee. Dan heb je een probleem. Kijk, ik begin natuurlijk helemaal niet aan kauwgom, want ik heb een probleem. Ik heb een kunstgebit, dus. En dan gaat hij daar kleven aan alle kanten. Ja, je herkent het, hè, Henk, hè? Juist. En dan zit je echt op een gegeven moment dat je de twee klappen uit moet halen. En alle kanten moet je proberen maar weer dat af te krijgen. Nou, zo staat het ook met onze angst. Draadje voor draadje. Angst die kan je wel proberen vast te houden. Maar we moeten zorgen dat we het loslaten. Amen. Oké, dan heb ik vandaag voor jou een heel mooi iets. En dat gaat als volgt. We gaan het hebben over 7 stappen naar vrede in de praktijk. Want ik kan je wel vertellen over angst. Maar dan zeg je, ja, Pastor Hans, je bent een mooie angstprediker. Je moet praten over vrede. Toch? Ja, jij hebt toch vrede ontvangen vandaag? Je stikt er al bijna van. Halleluja. Ja, ja, dat is toch vrede, dat is toch licht, dat is toch vreugde. Als je vreugde in je leven hebt, dan gaat er iets anders gebeuren. Kijk, ik heb al eens tegen iemand gezegd, je moet als je ongelooflijk zagrijnig bent, moet je voor de spiegel gaan staan. En dan kijk je naar jezelf en dan zeg je, ik ben zagrijnig en ik kan niet lachen. En probeer dat dus 10 keer vol te houden. En ik denk, de 9e keer dan ga je wel lachen van jezelf. Dan denk je, wat ben ik toch, hè? Zo is het ook vaak in ons leven, hè? Ja. Als je kijkt naar Filippenzen 4 vers 7, dan staat daar, dan zal de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, zal uw hart en uw gedachten in Christus Jezus bewaren. Nou, ik denk dat de Bijbel die zegt gewoon heel duidelijk, alle overleggingen komen voort uit het hart. Hey. Dus, wat is het dan? Dan is het dus niet dat alleen mijn denken functioneert, maar dat ook mijn hart functioneert. Dat is apart, hè? Er was dus een vrouw, een oudere vrouw, en ze had een harttransplantatie, had ze meegemaakt. En ze hield helemaal niet van Coca-Cola, maar toen begon ze een keer van Coca-Cola te houden. Toen dacht ze op een gegeven moment van, hoe kan dat? Dat ik nou in één keer van Pepsi of Coca-Cola hou en ik hou van McDonald's, ik hou in één keer van hamburgers. En dat ik eerst altijd konijnenvoer had. Toen is ze op zoek gegaan naar de donor van haar hart. En toen kwam ze bij een jonge man van 22 jaar. En toen begreep ze het. Die jonge man die hield van McDonald's, die hield van Pepsi, die hield van... Je hield overal van. Je hield van hard rijden. Ze hield helemaal niet van hard rijden. Maar ze begon hard te rijden. Maar dat is gewoon eenmaal wel zo. We moeten onze hart moeten we bewaken. We kunnen een situatie in ons leven meemaken. Dat het best wel eens een beetje ingrijpend is. Toch? Dat je hartzeer hebt. Stel je voor je hebt een crisis in je relatie. Dan heb je hartzeer of niet? Ja. Hartpijn. Als je kijkt vandaag aan de dag hoeveel mensen er in het ziekenhuis liggen. En Dikkie, jij weet het, hè? Je bent verpleegkundige. Die op. Die, oh, je bent niet verpleegkundige? Nee? Ze werkt in een laboratorium. Je werkt in het laboratorium. Voorraadbeheer, ik magazijn. Oké, voorraadbeheer, magazijn. Oké, dat is ook belangrijk. Maar dat maakt ook helemaal niks uit. Maar als je ziet hoeveel mensen, daar liggen ze op de hartbewaking.
En dan zitten ze nog te schreeuwen van ik moet aan mijn werk. Ik moet dit doen, ik moet dat doen en ik moet zus doen. Ze nemen niet even de tijd voor zichzelf. Ik denk dat het heel belangrijk is om vrede in je leven te krijgen. Is het op een gegeven moment om te gaan genieten. Nou, ik heb mijzelf heb ik dat voor gewoon voorgenomen om te gaan genieten. Nou, hoe doe je dat? Dan ga je gewoon naar Orsel in Zwolle, reclame. Je hebt gewoon de lekkerste gebak, hebben zij. Dan ga je gewoon daar zitten. Dan ga je gewoon een gebakje bestellen met een lekker bakje koffie erbij. En dan is de eerste hap en dan ga je genieten. Ik doe dat af en toe wel eens met Erna. Dan ga ik naar de Van der Valk toe. En dan ga ik daar ook een gebakje bestellen. En dan ga ik ervan, stel je voor, Bouwen, jij zal een gebakje bestellen voor Annie. En Annie die neemt de eerste schep. En je weet dat het gewoon de beste bakker van heel de wereld is. En ze zal in één keer heel vies gaan kijken. Stel je voor. Wat zou jij dan tegen haar zeggen? Jammer dan, oké. Geniet je niet even van het momentje, is die vies, wat is er aan de hand? Maar zo sta ik ook in ons dagelijks leven. Van we rennen en vliegen, duiken, vallen en weer opstaan. En dan rennen we ook nog eens een keer naar de dokter voor stresspullen. Oh dokter, ik heb zo'n stress. Alsjeblieft, geef me nu binnen 2 minuten of binnen 2 seconden die pillen. Die dokter die zegt, je hebt vitamine V nodig. Ja, dat is geen vis, maar dat is vakantie. Ja, je hebt soms vakantie nodig. Soms dan moet je jezelf gaan trakteren om te gaan zeggen van ik ga het anders doen. Ik stop ermee. Ik ga gewoon even lekker rust nemen. Is goed hoor. Is genezend, wist je dat? Want je herkent het wel. Elke dag moet je gewoon kleine stapjes maken om rust te krijgen. God die geeft je gewoon een bepaalde sleutels. Stel je voor, je hebt geen sleutel voor je huis, Norida. Wat gebeurt er dan? Ik heb er niet in. Dan vraag je de buurman als hij de deur opentrapt. Of niet? Ja, dat kan wel. Dan ben je er ook in. Je hebt heel veel mogelijkheden heb je in je leven. Maar een sleutel om rustig te kunnen leven, een goed leven te kunnen hebben, is ook belangrijk van essentieel belang. En wij laten ons heel snel door, eigenlijk storen. Hè? Ken je dat? Er wordt er aan de deur gebeld. Heb je een stel van die Jehovah getuigenis erbij. Dat doe ik niet vanochtend. Ja, dat maak je ook mee. Nou ja, oké. Of de groenteboer. Nou nee, tegenwoordig komt hij niet meer aan de deur. Je moet naar de supermarkt. Maar vroeger kwam hij aan de deur. Dan was hij de stoorzender. Ja. Maar je hebt zo heel veel momenten in je leven dat je gestoord van kunt worden. Toch? Ja, je e-mail, Facebook. Ja, sommigen die zitten 4, 5, 6, 7, 8. Sommigen die zitten de hele dag achter Facebook. 24 uur per dag zijn ze bereikbaar. En dan zeggen ze, ja, ik heb geen tijd. Ik heb geen tijd. Nee, mijn Facebook vriend is online en ik moet daarbij zijn. Stel je voor dat op een gegeven moment eens een keer... Dat was jaren geleden, en dat was pas geleden ook nog. Stel je voor dat alle stroom uitvalt. Alle stroom valt uit. Dan heb je een probleem, want dan heb je een crash in je relatie, want je Facebookvriend is er niet. Toch? Ja. Hij huh? Pakt hem daar op. Ja, maar oké, okay, als de server uitvalt, kun je daar ook niet op krijgen. Ja, niet stil te zijn. Ja, maar het is wel zo. We moeten op een gegeven moment gaan kijken. Wees selectief met je tijd. Hoe ga je eigenlijk met je tijd om? Er zijn sommige mensen die zeggen, ik heb nergens geen tijd voor. Maar je kan tijd ergens voor maken. Tijd maken voor je vrienden. Tijd maken voor God. Tijd maken om je hond eruit te laten als je een hond hebt. Toch? Moet je ook af en toe doen. Je moet gewoon tijd maken in je leven om dingen te doen. En herken je het wel, je wil misschien wel 20 dingen tegelijk doen.
Je herkent dat. 20 dingen tegelijk. Ik wel. Ik doe het ook regelmatig. Echter, dan denk ik op een gegeven moment van Hans, het kan ook een beetje rustiger. Kijk, het is moeilijk natuurlijk om auto te rijden, fiets en auto te petten. Tegelijk. Dat wil niet. Dat gaat niet. Maar oké, het is een autopet. Dus maak van je auto een pet. Dus dan heb je al twee dingen dat je tegelijk zou kunnen doen. Maar het werkt niet. We moeten zorgen op een gegeven moment dat we dat haastige gedrag, dat we dat een beetje eruit gaan halen. Laat je meer leiden door de Heilige Geest. Vraag aan de Heilige Geest vandaag, van wat zou ik precies mogen doen? Want de duivel die zorgt ervoor dat je je onrustig voelt. De duivel die zorgt ervoor dat je 20 dingen tegelijk gaat doen. Dat is de werk van de duivel. En dan zorgt hij ervoor dat hij zegt van nou luister, je kan er nog wel één ding bij doen, 21 en half ding. Dan denk je, ja, moet ik zoveel dingen voor God doen? En God die zegt, take it easy. Doe het rustig aan. Doe het op mijn manier, doe het op de Holy Spirit manier. En als je het op de Heilige Geest manier doet, dan gaat er een heel andere, ga je het heel anders doen. Amen. Nummer 2 is wees voorbereid om bijvoorbeeld ook eens een keer nee te zeggen. Het mooie was, dat hoorde ik vandaag even, ik noem even geen namen, maar er was iemand die had gezegd van nou, ik wil dat ook wel erbij gaan doen. En toen later, toen zegt die persoon van nou, eigenlijk ook maar niet, laat me toch maar een beetje rustig aan doen. Soms dan moet je nee durven te verkopen, toch? Als iemand je elke keer wat vraagt van, zou je dit even voor mij kunnen doen? Zou je dat even voor mij kunnen doen? En de hele wereld die vraagt dat aan jou. Dan ben je als een idioot bezig aan alle kanten, maar je bent nooit voor jezelf ben je bezig. Dat is ook het werk van de duivel. De duivel probeert ook dat je onrust krijgt in je leven. Dat je geen nee durft te zeggen. Ik heb jaren geleden, vond ik het echt best wel moeilijk om nee te zeggen tegen iemand. Want ik wou dat iedereen mij aardig vond. Daar begint het dan mee. Je wilt dat iemand je aardig vindt. Dus stel je voor dat ik nee zeg. Herken je dat bij jezelf? Dat heb ik nog wat van. Marijda, had je dat ook wel eens? Dat je nee durfde te verkopen? Of zeg je van nou, je had het gewoon niet erg? Huh? De video. Maar je wil wel van een week voor mij rotti gaan koken? Een echte rotti? Nou, ze zegt geen nee, hè? Dus dank je wel. Ja, nee, ze zegt geen nee toch? Dus zij laat het toe. Soms kunnen mensen zo met je sukkelen. Soms kunnen mensen zo met je spelen omdat je geen nee zegt. Omdat je geen nee durft te verkopen. Maar laat niet met je sollen. Dus ook dan gaat de duivel, die werkt er doorheen. En dan belt iemand je op. Oh, zou je even dat voor mij kunnen doen? En dan moet je alle kanten weer oprennen om het allemaal maar weer voor elkaar te krijgen. En later aan het eind van de dag, dan denk je. Ik had nee moeten zeggen. En wat ben ik dom dat ik dat niet gedaan heb? Dan ga je gewoon die persoon kijken, gewoon heel liefdevol aan. En dan zeg je, nou luister eens Henk. Je hebt zo'n mooie bril op, je hebt zulke mooie grijze haren, maar ik zeg nee tegen jou. Dan maak je er maar een grapje van. Kijk, want die andere die wil heel graag horen dat je ja zegt. Dus die andere is eigenlijk een beetje teleurgesteld. Maar hij moet ook niet zijn vertrouwen stellen op jou, maar op de Heere God. En dan zou je nooit meer beschaamd uitkomen. Toch? Ja? Dus zeg maar eens een keer gewoon, laat maar eens gewoon zeggen van nee, ik wil dat gewoon niet doen. Ik voel me misschien ongemakkelijk daardoor. Ja, je voelt je ook ongemakkelijk, hè, toen ik jou vroeg om rotti te gaan maken, hè, of niet? Ja, jij dacht ook wel van, je bent dik genoeg, of niet? Ja, dat wist ik wel, dat je dat zou zeggen. Maar oké, dat geeft niet. Weet je, hier is een woordje. Weersta de geest van uitstel. God, woord, vertelt ons dat we
zelfdiscipline moeten uitoefenen. Uitstellen. Uitstellen is vaak afstellen. Een Groninger zegt het heel makkelijk. Ik zie het nog wel even. Ik bekijk het nog wel even. Zijn hier ook Groningers? Nee. Allemaal de deur uit. Maar die zeggen dat altijd heel erg leuk. Als je iets aan hen vraagt, oh, ik bekijk het nog wel even. Dan weet je, dat is dus niet zo. Maar ze zeggen eigenlijk van, nou, ik bekijk het nog wel even. Ik denk er nog wel eens even over na. Ja. Het is belangrijk om zelfdiscipline te hebben in je eigen leven. Van hoe ga ik ermee om? Je moet het oefenen. Toch? Ja, discipline. Je hebt het geleerd. En ik mag het een beetje van jou leren, want ik heb s'nachts nog wel eens een keer een reep chocolade naast mijn bed. En dan word ik wakker en dan denk ik van, die galige rotmuis, die heeft weer een stuk chocolade te pakken. Maar dan moet ik dus zelfdiscipline moet ik gaan oefenen. Dus ik ben er elke dag mee bezig om zelfdiscipline te oefenen. Het is me dan niet gelukt, maar oké, dat is iets anders. Maar ik ben er wel mee bezig en over een half jaar heb ik het misschien wel geleerd. Dan deed ik geen halve reep meer op, maar een hele reep. Ja, je kent het bij jezelf. Maar het is wel zo. Kijk, je lichaam is de tempel van de Heilige Geest. Ja, en dan is die kroketten, die zijn zo lekker, hè. Dan heb je eigenlijk bijna geen zelfdiscipline of die chips, hè. Ik zie jou lachen. Dan zie je die chips, die zie je, daar liggen die zak chips. En dan kijk je ernaar. Dan zeg je, Heer, geef mij discipline. Heer, geef me discipline. En dan rop je met een rot, ga rop en reet je op gang mee. Ja. Maar het is zo moeilijk, hè, om zelfdiscipline te leren kennen, hè, in je leven. Hè. Kijk, Jacobus die zegt op een gegeven moment van, als een man zichzelf in bedwang heeft, dus gelukkig maar voor de mannen geldt dit, dus niet voor de vrouwen, hè, dan zorgt hij ervoor dat, dan is hij in controle. En net als die schip, hè, met die kleine roer en dat tongetje, daar hebben vrouwen ook geen last van hier in de gemeente, ook niet. We praten nooit over elkaar, we praten altijd met elkaar. Prijs de Heer. Maar dat zelfdiscipline is zo belangrijk iets is dat in je leven. Ja, want die schip ook van die roer, hè, dat is maar een klein dingetje, is dat, maar die zorgt ervoor dat je hele schip naar een bepaalde koers gaat. En zo sta ik ook in ons dagelijks leven. Als wij een mens zijn die geen discipline kent, dan hebben we een probleem. Want dan zullen we dus alles gaan doen wat we niet mogen gaan doen. Bedenk dat eens. Dat maken we allemaal mee. We maken allemaal mee. Ik heb het net zo goed. Ik hoor ook wel eens van. Daar denk ik ook wel eens van Hans. Je mag jezelf melden als ik een beetje meer ga trainen in discipline. Dus ik probeer het elke keer op mijn reep, waar ik het al over had. Het is me nog niet gelukt, maar oké. We gaan er wel voor. Doe de dingen dat je weet wat je wel kan doen. En waar je ook van zal kunnen gaan genieten. Dat is ook belangrijk, hè? Als je jezelf hebt getraind, dat je ook van jezelf mag gaan genieten. Jezelf een complimentje geven. Wie doet dat wel eens? Wie geeft zichzelf wel eens nu een complimentje vandaag aan de dag? Dat ze zegt van, hé, je doet het goed. Soms wel. Soms. Soms. Mooi zo. Wauw. Waarom ja, soms, oké. Waarom niet? Dat is dan de vraag. Waarom geef je jezelf geen compliment? Dat je jezelf dom vindt, stom vindt? Of ze denken daar niet aan altijd. Geef jij jezelf af en toe een compliment, Ilse? Ja, als ik teken en het is gelukt, dan... Ja. Ja, ik vond dat die baard een beetje meer getrimd moest worden, maar oké, dat is iets anders. Ja, ik denk vandaag, die is kapot, die is geen apparaat, maar dat is ook geen probleem. En natuurlijk minder rempels als dat daar was op die foto, maar dat is iets anders. En maar je mag jezelf een compliment geven. Het is zelfs eigenlijk een beetje verplicht. Want God die geeft jou een opdracht in zijn woord, heb je naast de lief, als jezelf. Dus ik zal zeggen, heb jezelf lief. Het is een gebod van God dat jij jezelf gaat liefhebben.
zelfhaat is niet van God. God die wil niet dat we onszelf gaan haten, dat we onszelf stom gaan vinden of dom gaan vinden. Dat wil God niet. Hij zegt tegen jou, kijk eens naar mij, zodat ik naar jou kijk. Kijk eens door de spiegel van God of kijk eens door de bril van God naar jou. Wauw. Dus kijk eens door die bril van jou. Zo kijkt God met de roze bril naar jou en hij ziet jou als volkomen, volmaakt en als een perfect persoon. Wauw. Nou, dan moet je niet aan je echtgenoot vragen van hoe ben ik. Dan gaat hij zeuren. Ja, dat is niet goed, schatje, dat is niet goed. Je hebt de bonen vorige week niet helemaal gaar gemaakt. Ja, dan krijg je de bonen aan het dansen. Ja, ik ga het nog hebben over die rotje, hoor, met jou. Vermijder belangrijke afleidingen. Als je gevoelig bent voor bepaalde afleidingen, zoals tv kijken, bepaal dan de regels voor jezelf. Wauw. Wie is er verslaafd aan de televisie? Jij. Hoeveel tijd zit je erachter? Heel veel. Heel veel. Te veel. Ik zal zeggen, pak die televisie, geef hem een kus erop, doe je raam open en smijt hem naar buiten. Ik kan ook wel zeggen, ga maar fietsen. Ligt eraan hoe nieuw die is en anders kan je nog bij mij kwijt. Maar het is wel zo, wij nemen heel veel tijd voor onzinnige dingen. Kijk, het is wel goed aan de kant om eens een keer televisie te kijken. Maar ga dan een inspirerende film kijken. Netflix, juist. Ja, nou, vorige keer hadden we het daarover. He, dat daar ook heel veel mooie christelijke films op staan. Geniet ervan en bouw jezelf op in het geloof. Ja. He, dat is ook een belangrijk iets, is dat. Dus neem gewoon de tijd. He, er zijn ook mensen die kunnen uren kunnen ze telefoneren. Die nemen gewoon een telefoonabonnement met 50.000 belminuten per maand. Zo, nee. Nou, dan moet je daar ook niet alleen een telefoonabonnement bij nemen, maar ook ongeveer 20 jerrycans met water, want je krijgt een behoorlijke droge mond. Onbeperkt bellen. Ja, nou, dus dan krijg je ook onbeperkt water bij. Ja, want als je gaat babbelen, dan krijg je een droge mond. Dan moet je gewoon op een gegeven moment nadenken van wat wil ik in mijn leven wil ik gaan bereiken. En wat heb ik ervoor nodig? Wat wil je bereiken in je leven? Stel de juiste grenzen aan onderbrekingen. Het leven zit vol onderbrekingen, maar je kunt leren om grenzen te stellen die je helpen om deze op een gezonde manier te beheersen. Zoals tijd inplannen waarin je gewoon lekker kunt doen waar je zin in hebt. Mag ook. En maar het is vaak zo, we worden vaak onderbroken in ons leven. We hebben vaak een bepaald doel voor ogen. En er zijn heel veel mensen die willen eigenlijk graag een boek schrijven. Zijn hier ook mensen die een boek willen schrijven? Niemand. Oké, nou dat scheelt weer. Hoop ellende, anders stuur ik ze naar Anja. Waarom heb jij je boek nog niet geschreven? Wat is het probleem? Misschien zijn er wel mensen die willen schilderen. Bijvoorbeeld de schepping. En die willen schilderen. De schepping, die willen ze beginnen bij dag 1. Maar ze eindigen bij dag 1,5. En de schepping die komt er nooit. Als God het had bedoeld, dan waren we er ook nog niet geweest. Maar je moet prioriteiten stellen in je leven. Kijk, sommige mensen zeggen, ik heb het zo druk met mijn katten. Ik heb het zo druk met mijn kruimels op mijn grond. Ik heb het zo druk met mijn auto of wat dan ook.
Stel prioriteiten. Maak vandaag een keuze. Ja, ik weet, ik ga vervelen, hè. Je kijkt op de horloge heen, Noreda. Daar wacht hij op. Ja, en hij loopt nog door. Want sommigen die denken op een gegeven moment dat hij maar niet vooruit wil. Maar het is zo belangrijk om gewoon prioriteiten te stellen. Ik zal iets sneller gaan praten, dan gaat het makkelijker. Dan gaat de spreek ook sneller voorbij. Hè? Ja, nou, kijken. Doe maar rustig aan. Oké, dan neem ik dat 12 uur de tijd. Hoe leg je dat? Nee, hè? Nee, dat wil ik niet. Ja, kijk. Kijk eens, en nu loop je ook nog voor de camera langs ook nog. Nou, kijk eens dan, helemaal anders. Het is gewoon op een gegeven moment van, hoe ga ik om? En hoe kan ik veranderingen in mijn leven plaatsvinden? Nee. Bijvoorbeeld, je hebt geen tijd om afwas te doen. Geen tijd om stille tijd te houden. Geen tijd om te bidden. Geen tijd om de Bijbel te lezen. Vaak hebben we geen tijd in ons leven om iets belangrijks te gaan doen. Maar we hebben wel weer heel veel tijd om achter het Facebook te zitten. Daar hebben we wel tijd voor. Ik denk dat de Bijbel zegt, zoek de dingen die niet hier op aarde zijn, maar boven. Van de week was ik even in Zwolle, in het centrum. En toen zag ik een jonge man achter staan. En het is niet meer helemaal een jonge man. Maar deze jonge man, hij is zo trouw in het evangeliseren. En ik was er zo dankbaar voor. Dat ik van de week heb ik extra voor deze man heb ik gebeden. Ik heb gezegd, vader, hij zoekt de dingen die boven zijn. Hij is niet bezig met zijn huis. Hij is niet bezig met zijn auto. Aan de ene kant, hij heeft best wel verlangen in zijn leven, maar hij zoekt wat u wil. Hij maakt de prioriteit van het Koninkrijk van God. En als we dat ook vandaag gaan doen, dan gaat het anders worden. We moeten gewoon op een gegeven moment de prioriteit maken om concrete stappen te willen maken naar hetgeen wat je graag wilt doen. En maak het niet te overhaastig. Er zijn ook mensen die willen alles tegelijk en er komt er niks uit hun. Maak je ook mee. Maar gewoon stap voor stap ga je dingen creëren. God, die deed je toch ook niet in één dag? De aarde dat hij geschapen heeft, toch wel door hij gedaan? Hij heeft er 7 dagen heeft hij erover gedaan. Of eigenlijk 6 dagen. Maar de 7e dag rustte hij. Dus God die nam ook een prioriteit om te zeggen van ik ga niet alles in één keer scheppen. Dus hij sprak ook niet uit van dat de dieren en de mensen en alles tegelijk kwamen. Want dan was het ook een beestenboel geworden. Nee, hij deed 1 voor 1. Hij deed met beleid en hij deed met verstand. Dat God bezig was. En dat moeten wij ook in ons dagelijks leven moeten we dat doen. We moeten zorgen dat we dingen met beleid gaan doen. En als we dat in beleid gaan doen, dan krijgen wij perfecte rust. Halleluja. Hoeveel mensen hebben hier stress vandaag? Eentje. Oh nee, ik dacht dat ik de hand zag, maar het was zo. Maar het zijn wel veel mensen die stress hebben. Ja, en we moeten gewoon de juiste keuzes moeten we af en toe maken. Kijk, ik begrijp best dat het op het werk dat het soms jagen is. Op je werk dan heb je niet de rust. Krijg je die ook niet. En dan kan het best wel stress zijn. Zo, Rijda. Op je werk kan het stress zijn. Deborah. Anneke. Je kan op je werk geen stress hebben. Daar heb je best wel mee te maken. Tijdsdruk. Maar vraag dan de Heer dat hij jou toch op een bepaalde wijze rust kan geven. En dan zal je dat ook krijgen. En dan kun je zeggen van,
God leidt mij naar uw rust. He, en ik heb tot alle begrip te boven gaat. He, laat mij dagelijks bij stappen zien die ik mag zetten. En dan zal je gaan zien dat God met jou samen gaat stappen ondernemen. Want de Bijbel die zegt, God leert mij lopen. He, en dat houdt in dat God leert mij elke dag opnieuw een keuze te maken in wat ik mag doen. God leert mij elke dag om in zijn rust te zijn en niet in zijn stress. Want God die wil niet dat jij leven leidt vol stress, maar dat je leven leidt vol discipline in hem. Amen. Ja, Vader, ik dank u wel, Heer. Dank u wel, Vader, dat wij een leven mogen leiden in u. Ik dank u wel, Vader, dat u ons rust geeft, dat u ons leert lopen. Heer, dat u ons de tijd geeft, Heer, de tijdmanagement. Heer, en niet wat mensen willen en wat situaties willen. Maar Heer, ik breng de mensen bij u persoonlijk, in uw aanwezigheid. En ik wil u vragen, wilt u ze allemaal zegenen in de naam van Jezus. Amen. Thank you.